Kom op de feest. Ja, goeie. Leuk man. Waar ben je aan het doen? Een woonboot geslepen. Mooi hè? Maar waar zie je hem hinnen dan? Weet niet. We drijven. Zonder motor, zonder palen, we drijven wel wat. Oh ja? Ja joh. We zijn gewoon helemaal los. Nou leuk hè. Weer iets nieuws toch? Ja. Nog nooit Oh. meegemaakt. Maak ik dit ook eens mee. Ja. Nou, we moesten weg van de gemeente. Oké. Dus toen hebben we hem maar losgemaakt. Oké. En waar laat je hem eerst dan? Daar verderop, bij wat boompjes. Oké. En nou ben je hem op zoek naar een nijplak. Ja. Want Jim wen je erop als je bij je. Ja. Oké. Ja, en de hond, boze wolf. Maar Maar de mensen vinden het niet zo leuk volgens mij. Nee hè? Nee, volgens mij niet. En waarom net dan? Ja, weet niet. Maar het is wel mooi weer hè, dat scheelt. Ja, dat is de mazzel. Ja hè? Ja. Biertje erbij. Heerlijk. Maar het is net een hele naaien meer hè? Nee, niet zo nee. Niet zo nieuw meer. Was maar zo'n feest. Ja. Nee, nieuw is het niet. Maar misschien is dat ik het probleem van de meisken of zo. Dat denk ik ook. Ja hè? Dat heb ik wel door, ja. Maar ze mogen ook wel helpen met een likje verf en zo. Dan is het opgelost hoor. Ja, als iedereen een handje bij helpt, komt hij helemaal klaar. En hoe lang ben je hem hierop dan? Maandje? Oké, oh, dat ik denk maar Nog maar correct. kort, ja. Ja, hij lag hier wel een jaar. Alleen, ja, wij hebben hem nu een maandje overgenomen. Oké. Ja. Ja, leuk toch? Ja, maar dan moest je fut. Ja, van handhaving. Oké. Die zal ook vast nog wel komen, denk ik zo. Gezellig. Hoe vier moet hij hem nou nog dan? Ja, ik weet niet, waar ze niet zeuren, zeg maar. Oké. We gaan gewoon ergens liggen, als we zeuren, dan gaan we weer iets verderop. Ja. Tot de politie of de handhaving weer komt, denk ik. Maar ja, hoe moet het nou vieren dan? Ja, dat weten we niet. Anders dan weten we ook niet waar we heen moeten. Nee. Dus dan moeten we toch maar... En waarom moest zo graag op een ark wegen? Nou, dat was niet echt dat ik dat per se wou, maar we hadden niks anders, zeg maar. Oké. Dus toen gingen we hier maar op. Ja. Als we hier ook af moeten, ja, Ja, wat dan? dat weten we niet. Maar is er nog iets aan het doen? Of, Ja, dat wel, dat wel. Alleen ik heb nu nog een maandje eigenlijk. En toen moest hij eigenlijk al weg. Dus ik dacht, nou, waarom zou ik hem dan opknappen, snap je? Als hij toch wordt gesloopt of zo, dan ga ik hem ook niet opknappen. Ik weet niet, als je het helemaal mooi wil maken, dan ben je een paar duizend verder. Ja. Want je maakt geen geld voor een huis. Ja, op zich wel. Alleen ik heb geen adres en zo. Daarom. Geen adres en mijn ID-kaart kwijt en zo, allemaal gezeik. Dus ja, ik kom ook niet verder zonder adres. Hey, en werk en zo, of is nog squallen, wat dorst? Nee, maar ik heb dus geen adres, dus ik kan ook niet werken nu. Geen ID-kaart. Oké. Dus ja, ik ben bezig nu bij de tuinen, zeg maar. Ik weet niet of je dat kent, maar ja, daar ben ik bezig. Voor een adres, zeg maar, en dan kan ik verder. Nu mag ik niet eens wat huren, zeg maar. Oké. Ook, we hebben wel geld, maar dan mag je niks huren, zeg maar. Dus geen vaste adres hebben of zo, of niks. En geen bewijs van inkomen, zeg maar. Geniet lekker van het leven. Je moet wel werken hoor, binnenkort, dat wel. En is het ergens volleerd of? Ja, of, niet echt eigenlijk. Van 15 ben ik van school af, dus ook niet echt. Nou, ik succes nog even jongens. Ja, bedankt. Ik hoop dat je een mooi plakje vindt. Ja, hoop ik ook.